Transitory, ik kan het woord niet meer horen. Hoe vaak hebben we dit al niet uit de mond van Fedbaas Jerome Powell gehoord? Transitory, voorbijgaand. Maar het lijkt erop alsof het woord voorbijgaand nu toch ook zelf van voorbijgaande aard is. Alleen geldt dat ook voor de inflatie? Nee, dat geldt natuurlijk niet voor de inflatie en dat wisten we al natuurlijk ook al een tijdje, maar hij moest het onlangs tegenover Reuters afgelopen donderdag in een interview toch wel toegeven dat ja, dat woord transitory, dat kan inmiddels wel naar de prullenbak. Misschien kunnen we eventjes kijken wat hij precies zei. Als ik het goed is, heb ik dat hier op mijn scherm. Ik zet mezelf even naar boven. Fed Powell floats dropping transitory label for inflation. Dus Jerome Powell on Tuesday said the word transitory is no longer the most accurate term for describing the nature of the current high inflation rate. He. Ze zijn er dus ook achter bij de Fed dat de inflatie ja, voorlopig niet zal verdwijnen. De inflatie is hard gestegen. We zitten nu in Amerika op 6,8% op jaarbasis. In Europa een kleine 5%, dacht ik. Dus dat gaat behoorlijk hard. En nou ja, misschien heb je het meegekregen. Woensdag was dan een lang verwachte persconferentie van Powell. En daarin kondigde hij aan dat de Fed dus 30 miljard per maand minder wil gaan opkopen aan obligaties, aan allerlei schuldpapier. En volgend jaar, dus 2022... maar liefst 3 keer een renteverhoging wil gaan doorvoeren. Nou, als we kijken naar de beurzen. Ik heb hier de SPY staan. Dan zie je het moment dat dat bekend werd. Deze dag, woensdag, ging de koers behoorlijk omhoog. Hè, beleggers waren wel opgelucht enigszins. Het zat natuurlijk al een beetje ingebakken in de koersen. Maar ja, je ziet, de dag daarna ging het meteen alweer hard naar beneden. Dus dat lijkt er toch eigenlijk op dat beleggers het allemaal niet zo serieus nemen wat onze vriend Powell allemaal heeft verteld. De Q's, hè, de ETF van de Nasdaq, hetzelfde verhaal. Eerst woensdag omhoog en hup, donderdag een hele negatieve dag. Nou, vrijdag een beetje onbeslist, 0,01%. De Dow, hetzelfde verhaal. Eerst weer omhoog, donderdag omlaag, vrijdag omlaag. En tenslotte de ETF van de Russell. Ja, een beetje hetzelfde verhaal, hè. Woensdag positief gesloten, ineens heel negatief. Donderdag en vrijdag kwam er wel weer wat bij. Maar het ziet er nog niet heel erg positief uit, die IWM. Dus ja, beleggers die denken een beetje het hunne ervan. En nemen denk ik de woorden van Powell niet zo heel erg serieus. En de meeste beleggers zijn er denk ik toch wel van overtuigd dat inflatie voorlopig bij ons zal blijven. Ik denk eigenlijk dat het nog wel wat hoger zal worden. Dus daar zijn we voorlopig nog niet vanaf. Maar we moeten maar afwachten of inderdaad volgend jaar of de 3 renteverhogingen komen. Ik denk als we er eentje krijgen, dan het zou me al meevallen. Dus dat moeten we allemaal nog maar zien. Nou, even kijken, de edelmetalen die reageerden behoorlijk goed eigenlijk wel. Woensdag positieve dag, donderdag positief. Nou, vrijdag weer wat winstneming. GLD, een beetje hetzelfde verhaal, hè? Ook positief woensdag, donderdag en vrijdag 0,27 eraf. En zilver was 0,48%. Nou ja, als we kijken naar de wat langere, of de weekgrafiek, de wat langere trend. Ja, je kan eigenlijk verwachten dat als deze neergaande lijn wordt doorbroken, dat het dan toch wel ineens behoorlijk omhoog kan gaan. En datzelfde geldt natuurlijk voor GLD. En het kan zijn dat als die inflatie echt de pan uit gaat reizen, dat beleggers toch misschien naar die edelmetalen gaan vluchten. Ik wou ook nog even kijken.
dat doe ik ook af en toe, naar Bitcoin. Je zag er net al de koers hier, of de grafiek op mijn scherm staan. Nou ja, je ziet, Bitcoin is vanaf die top hier behoorlijk gedaald, in een gestage lijn omlaag. Ja, ik denk persoonlijk dat die koers nog wel wat lager gaat naar zo, wat zal het zijn, 41.000 dollar. En ja, wat moet er gebeuren als die koers weer flink omhoog zal gaan? Dan denk ik dat die zo hier boven de, wat zal het zijn, zo 8,49. Als die daarboven kan komen, of misschien wel hier boven de 53, dan kan die wel weer die top van een tijdje geleden gaan opzoeken en misschien wel weer verder gaan stijgen. Maar ik ben, waar was het hier ongeveer, voor het grootste deel uitgestapt uit Bitcoin. En ik kijk het gewoon nog eventjes aan. Voorlopig doe ik er even niks mee. En dan wacht ik gewoon rustig totdat het erop lijkt dat de uptrend weer gaat beginnen of verder zal gaan. Eventjes over, over de koersen. Ik zat zo eens te kijken. Een van mijn scans die ik heb, dat is een 20-daagse breakout. Nou ben ik zelf niet echt een breakout trader. Ik ben meer van de correctie, zeg maar het vlagpatroon. Dus eigenlijk dit patroon, dat je een impuls krijgt. Vervolgens een kleine correctie. Ik zal hem eventjes netjes er tegenaan zetten. En dat dan vervolgens de koers weer verder omhoog gaat. He, dat is, vind ik altijd wel een mooi iets. En vooral wat handig is dat je bijvoorbeeld op een mooi punt je stop los kan leggen. Als je hier ongeveer zou instappen. Dan loop je niet al te groot risico. Maar goed, soms kan het zo zijn dat een koers uitbreekt en nooit meer achterom kijkt en weer verder gaat. Dus ik heb eens zitten kijken naar mezelf eventjes de 20-day breakout heb ik hier staan. En daar heb ik een soort top 10, top 11 van, zeg maar. Ik ben begonnen met de aandelen, de hoogste prijs. Ja, en wat dan opvalt, dat is, ik zit hier nog op de weekgrafiek, eventjes op de daggrafiek zetten. Ik heb alvast die blokjes getekend. Het is dus een fase van 20 dagen. Nou, je ziet dat al die aandelen die ik nu laat zien, die zijn dan net uitgebroken boven dat hoogste punt wat ervoor lag. Mirati, Therapeutics, ik weet niet precies hoe je dat uitspreekt. Biotech. Wat opvalt is dat er heel veel biotech aandelen tussen zitten. Zie je BHVN, Edwards Life Sciences. Dan krijg je hier nog een biotech. Zie je, dat zijn allemaal van die aandelen uit de biotechnologie sector. Hier hebben we dan nog een zogenaamde REIT. Dat is eigenlijk een Real Estate Investment Trust, staat dat voor. En dat zijn eigenlijk bedrijven die eigenaar zijn van onroerend goed, dat even simpel gezegd huur opbrengt. En die REIT's, die doen het goed als de inflatie toeneemt. Want veel van die huurcontracten, daarin staat opgenomen dat die aangepast worden aan inflatie. Dus al gaat die inflatie omhoog, dan gaan de huurpenningjes ook omhoog. En die worden dan in het geval van zo'n REIT doorgegeven aan de aandeelhouders. Dus het is niet verbazingwekkend dat juist nu dit soort aandelen het ook goed doen. En die biotech, dat zal natuurlijk ongetwijfeld te maken hebben met die COVID of corona varianten die maar de kop op blijven steken. Hè. Het laatste was weer dat Omicron. Je kan erop wachten dat we binnenkort weer een nieuwe variant krijgen. En waarschijnlijk is ook dat niet de laatste. Dus die biotech, daar is veel aandacht voor. Maar bijvoorbeeld, dit is dan een utilities. Hè, iets van telecom, gas, water, dat soort aandelen. Dat zijn eigenlijk van die bedrijven die dingen maken die we eigenlijk altijd wel nodig hebben.
Maar bijvoorbeeld, ja, Fate Therapeutics, biotechnologie, ook uitgebroken. Cube. Ik dacht dat dit weer zo'n bedrijf was dat in opslag deed. Dus ja, het schijnt dat mensen voor een heel groot deel weer thuis gaan werken. Door al die virussen die maar over de wereld verspreid worden. En ja, dat blijkt dat er veel behoefte is aan opslagruimte. En Cube, ik geloof dat Cube dat onder andere daarin voorziet. En ik dacht dat Stack dat ook was. Maar ja, je ziet, het zijn allemaal van die aandelen die zijn uitgebroken. Zie je dit ook, zo'n turning point? Ook zo'n aandeel, dat ziet er ook wel bullish uit. Dat MA50, wat steeds aan het dalen was, dat is nu een beetje aan het vlak worden. Die koers, nou, 12,74% erbij afgelopen vrijdag. Ik zal nog even kijken naar volume. Nou, kijk eens, heel veel volume voor dit aandeel. Dus ja, het heeft er alle schijn van dat na zo'n een paar maanden durende consolidatiefase, want het begon eigenlijk hiervoor al, ja, dat die koers ineens weer omhoog wil. Dus ja, dat zal allemaal te maken hebben met, nou, wat ik al zei, die COVID. Dan heb ik hier nog IRDM, Iridium. Dit is dan telecom. Hè? Dat is net zoiets als, wat was dat vorige? SR, zie je, gas leveren die. En deze dan is een telecom, nou, waar ook altijd wel behoefte aan is. En ja, die had vrijdag een hele mooie positieve dag. Bijna 8% erbij. Nou, je ziet ook dat dit zo'n bullish engulfing is. En dat betekent dat die candle de vorige van donderdag helemaal omvat. En dat is altijd een bullish signaal. Ik zal even kijken op de weekgrafiek. Nou, op de weekgrafiek zie je dat het MA50 ook nog wel stijgend is. En je ziet hier ook wel een kortdurend stijgend lijntje zo. Dus ook dit ziet er best goed uit. Dus ja, die REIT aandelen, hè, dat onroerend goed, maar ook de biotech. Ik kan nog eventjes kijken naar bijvoorbeeld de ETF van de biotech, IBB. Ja, die had vrijdag ook natuurlijk een mooie dag. Je zag woensdag, ja, een wat negatieve dag. Donderdag kreeg je zo'n onbesliste dag. En vrijdag namen de bulls het heft weer in handen. Dus ja, biotech, onroerend goed. Maar ja, het geldt natuurlijk ook voor banken. Hè. Als de rente echt gaat stijgen, wat natuurlijk ook maar te bezien is. Maar stijgende rente, ja, is voor banken natuurlijk ook gunstig. Maar goed, dit zijn dus een paar van die sectoren die het de komende tijd waarschijnlijk goed gaan doen. Nou, ik heb verder, dacht ik, niks op mijn lijstje, Bitcoin genoemd. Dus nou, dit was het eventjes weer voor vandaag. Ik hoop dat je hier weer iets aan hebt gehad. Dat je misschien weer op een idee bent gekomen voor de komende week of komende weken of maanden. Bedankt voor je aandacht. Vergeet niet even een duimpje omhoog te geven. Daar ben ik altijd heel blij mee. Je kan je, zoals je inmiddels weet, ook abonneren op mijn kanaal. Op de knop hieronder even klikken en dan krijg je automatisch een alert als ik weer een filmpje upload. Dus nogmaals, dank voor je aandacht en ik hoop je volgende week, dan is het vlak voor kerst, dacht ik. Of is het dan al kerst? Even kijken. Het is nu de 19e. Nee, dan is het tweede kerstdag. Nou ja, ik denk dat ik tweede kerstdag ook nog wel een videootje ga maken. Want the show must go on. Dus ik hoop je volgende week weer te zien. Tot dan. Dag.